Dat brandt daarop, jongen. En als je erop zet, gaat gewoon geen kont niet meer, hè. En dat ander, dat was helemaal, dat... Allee, je ging daar binnen met je haar plat en je komt er buiten als een stekelvarkje. J-School. What's up, J-School? Hey, hey, ik ben Jamila Baidoo en welkom op mijn kanaal. Het kan zijn dat je hier nog een soort van echo hoort, want het is nog ja, eigenlijk niet redelijk leeg, maar... Ja, ik wil maar zien, je kan het niet. In ieder geval, ik heb een bedvideo met mijn nieuw bed in mijn nieuwe kamer ook. En het is hier fucking warm. Ik zit hier voor van die warme lampen. En it's like 60 graden, but ik heb het ervoor over. Because I'm like a good YouTuber'tje. Gastje, kom. Kom jij bij mij? Kom. Dat is schat, ik in je poepetje. In ieder geval, vandaag een bedvideo. En daar hoort natuurlijk een shout-out bij. So I'm gonna give it to you guys. In de vlog van gisteren was het, ik snap hier weer helemaal niets van. En dat is omdat ik gewoon ook niet veel snap. Shoutout gaat naar Eline de Kubber en die zegt: hey Jamila, zou je eens een 24 uur in de tuin overleven challenge willen doen? Dan doe je ook leuke dingen zoals Celine Dipt en zo knol en Gio en al die shit. Ja, het probleem is, I have like een allergie. Maar ja, wat is dat voor een allergie? Een allergie aan muggen. En als ik de hele nacht in de tuin moet zitten, dan word ik helemaal neergestoken door muggen. En I don't really like that, hè. Maar misschien dat ik er wel iets op kan vinden. En ook als het iets frisser is. Dus niet zo met dat warme weer nu, want dat kan ik echt niet aan. Dus misschien moet ik dat wel eens doen. Of misschien moet ik gewoon de eens 24 uur op slaan buiten. Ik kan niet gewoon. Wat gaan we vandaag doen? Ik was een week aan het scrollen op Facebook. En ik heb volgens mij ooit al eens zo'n soortgelijke video gedaan. En dat is eigenlijk zo dingen van vroeger in een tijd dat ik zo'n tiener was. Hè, zo de hypes van toen. Bespreken met nu. Want veel jongeren nu die kennen dat gewoon allemaal niet, gest. Ik kan echt veel dingen laten zien waarvan ik volgens mij denk dat echt veel jongeren dat niet kennen. Laat mij dat ook weten in de reacties waar je wel kent en waar je niet kent. Van, dat heb ik nog nooit niet gezien of dat zie ik elke dag. Maar goed, we gaan eens kijken. Het allereerste is deze. Meanwhile, back in the 1999s. Amai. Oh. Amai, ik weet echt nog die tijd dat ik zo'n broeken droog. En... Dat bier ook altijd zeik, net gelijk dat je op de foto ziet. Dat waren ze van die broeken, waardoor je schoenen niet meer zag. Dus dat was echt zo van die gigantisch brede pijpen. En dan liep je ermee over het straat. Ten eerste, je struikelde er echt elke 3 seconden over. En dat je dan een plas tegenkwam, dan was het gedaan. Je dag was volledig naar de kloten en je in de plas stapte. Of zelfs nog niet. Die hadden zo van die draadjes hangen van onder die broeken. En als er nog maar één draadje, die punt ervan, op een nat stukje kwam, dan zoog dat er ineens helemaal in langs alle kanten. En ik ken er niet mee. Ja, yeah, I was not really fan of it. Maar dat was echt een enorme hype. Ik heb echt heel veel met zo'n broeken gelopen. My god. En moeten wij je inbeelden dat nu, in deze periode, de broeken die daarin zijn, dat zijn skinny broeken. Hè? Dat is echt zo volledig tegen je huid geplakt en daar redden 5 benen in. Allee, joh. De volgende. Life before smartphones. Yeah, it's true. Hè? I still do it. Hè? Nee, dat is niet waar. Ik ben ontliegen. Ik doe dat niet meer. Vroeger als mensen op het toilet zaten, dan waren die echt niet met hun gsm bezig. En weet je waarom niet? En met er nog geen fucking gsm, misschien. Mensen zaten gewoon echt zo alles te lezen. Meestal hadden mensen boekjes in het toilet liggen of zo. En lazen ze daarin. En als je dat niet had, dan pakte echt letterlijk de dichtstbijzijnde shampoofles. En dan beginnen ze alles erop te lezen. En geloof mij, mensen die nu op een gsm zitten en op het toilet zitten, die kunnen er uren op blijven zitten. Wij konden dat ook met een shampoofles. Echt waar. Wij hadden de voor- en achterkant, een binnenkant, een onderkant, een bovenkant, een binnenkant van die en dop. Alles van die shampoofles wisten wij. De shampoofles had geen geheimen meer. Dan de volgende. Kids these days will never know the struggle. Het allereerste is een plaatje van een Discman. Wow. Een Discman. Ik kan het mij echt nog beeldig herinneren. Ik had een mappetje waar allemaal van die cd's in zaten. En dan sleurde dat ze overal mee. Hè. Dus in uw boekentas in mijn geval toen. En dan hadden ze zo'n Discman met je oortjes. En dan moesten ze elke keer die een Discman open doen. Dat cd-rommetje eruit halen. En dan een ander cd-rommetje erin steken. Echt een ander liedje wou. En ja, ik heb die een tijd nog meegemaakt. Ja, I'm so fucking old. Dan het volgende. Oh, Windows computers. Dat was echt een topper vroeger. Er gebeurde nogal vaak dat je iets opende of dat er zo'n dingen op, een error dingen op kwam op je computer. En ja, dat was niet één paginaatje, maar dat waren er echt zo 3000 of zo. En dat bleef poppen. Pop, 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 pop. En dat was echt gewoon heel je computer stond ermee vol. En je moest die één voor één aan dat kruisje wegtikken. Daar waren dan 3 dagen mee bezig. Wow. Volgende. Ja mensen, dit is een hendel om je raam in de wagen mee open te doen. Ik veronderstel dat er heel veel mensen zijn die dat deze nog wel in de auto hebben. Dus dat is niet echt iets heel raar. En het laatste.
ja, ik weet niet wat het daar zo speciaal aan is. Dat was gewoon, dat moest altijd zo enorm, wat is dat, downloaden? Download. Ah ja, als je zoiets wou downloaden en duurde er echt zo mega lang. Alles was gewoon een pak trager als nu. Weet je, als je nu iets doet, is dat tik, tik, tik en dat is klaar. Daar was dat gewoon echt niet het geval. Dat ging zo mega traag. Hier, a kid found this in the creek and asked if it was from the Civil War. Wow. Ik denk dat veel mensen ook al weten wat dat is. Zouden er echt nu mensen kijken die niet weten wat dat is? Je moet je eigenlijk niet schamen of zo, zegt dat gewoon. Hè? Maar deze is dus gewoon een cassette. Vroeger in een tijd hadden wij cd's en hadden wij cassettes. En cassettes die moesten rijden. Elke auto had dat ook, hè, zo'n cassette dingetje. Ik weet dat nog echt heel goed. Mijn ouders, elke auto dat die ooit hebben gekocht, had zo een bakje voor de cassette in te steken. En een cassette kon erin steken langs twee kanten, dat weet ik nog. En ik denk dat er ook gewoon twee verschillende kanten waren met allemaal verschillende nummers op, denk ik. Ik ben niet zeker. En ja, dat was echt een heel gedoe. Je moest dat dan insteken en dan moest je dat zo doorspoelen. Maar dat is niet zo... Vroeger was dat niet zo dat volgende lieken zappen. Dat was echt zo heel dat lieken doorspoelen. En dan kom je zo ineens met het volgende lieken. Zo. En dan moet je zien dat je juist op tijd stopt. Want anders moet je terugspoelen om dat begin van dat lieken te horen. En het was like a really struggly thing, hè. Nu is dat gewoon, hey Siri, zet een liedje op. Allee, al snapte en dan begint dat te spelen. En ik ken er gewoon niet mee. Kids today will never know what it was like to take... ton of pictures and have to wait a week to find out they were useless. Als je nu de tijd ziet, hoe dat ik zelf ook zo, waardoor dat je zo selfies trekt van de weg en dan zo van, oh, is dat een goeie of niet, is dat een goeie of niet, en dan terug selfies trekken en terug, is dat een goeie of niet, en je kunt alles verwijderen en zo, maar daar was dat niet. Dat was dus zo een wegwerpcamerakje en ja, je moest dan foto's trekken, je kon er zo doorkijken, dan wist je ongeveer hoe die foto eruit ging zien en dat was echt zo van, En ja, elke keer dat je trok, kon er ook niet ongedaan maken. En vanaf dat dat dingetje, dat rolletje vol was, dan moest je dat gewoon binnenbrengen. En dan konden ze die foto's voor u afdrukken op een fotopapier. En dan kreeg je dat dus mee naar huis in een envelop na een tijd. En dat zijn eigenlijk ook wel de leukste foto's dat er ooit zijn overgebleven, volgens mij. Omdat, ja, dat is zo... Weet je, als je zo fotoboeken hebt, vind ik dat veel leuker dan als je zo een album op je gsm kunt kijken, snap je? En dat kun je volgens mij nog wel altijd kopen, deze, ik denk. Of niet? I don't know, hè? Can you still buy that? I want that. Volgende. What my iTunes used to look like. Voilà, dat is hetgene wat ik zie. Iedereen had zo een box met allemaal mapjes in. En dan, ja, allemaal cd'tjes erin. Iedereen sleurde daarmee. Dat was echt zo het ding. What kids have these days. What we had. Ja, it's true, hè? Oh, I ate a lot of those, hè? Maar ja, het is echt zo anders allemaal. Vroeger inderdaad... Allee, ja... We hadden dat allemaal niet, een gsm, dat was er niet. Als wij internet wouden, eenmaal in een tijd van het begin dat internet er was, dan moest ik echt zo naar de bibliotheek gaan om daar een uurtje per dag op te kunnen. En thuis was dat er allemaal niet, internet. En ja, het was een bitter time, zo. En nu inderdaad, iedereen een iWatch en een iPhone, vanaf dat ze 6 jaar zijn en zo. Ik ken dat niet meer, gewoon echt. Kids today won't know what this is. Amai, ik vind dat zo fascinerend, deze. Dus dat is een computermuis en dan is er zo een bolletje. Je hebt er altijd zo'n hard maar zacht bolletje in zitten. Dus dat was een zwaar bolletje, maar dat was zo zacht van yeah, texture, right? It was really good. En dat was dan zo, ja, voor te rollen, hè. Dat was echt een heel systeem eigenlijk, hè. Nu is alles zo draadloos en zo. Maar ik weet niet, dat bolletje dat erin zit, dat deed mij ook altijd denken aan zo de binnenkant van een ei. Zo dat eigeel, ik vond dat echt altijd zo trekken daarop. Of toch zeker dat gevoel. En ik vond altijd kei plezant om het eruit te halen en dan zonder met te liggen gooien. En dat was dat kwijt en dan had ik geen maas niet meer. En yeah. How they dress girls today, how they dressed me. Dat is echt waar, hè. Als je de kinderen die nu zo geboren worden en zo, als die later foto's van hun eigen terugzien als kind, denken die, amai, dat was mooi, wat ik aan had. Of misschien ook niet. Misschien is er tegen dan weer een heel andere genre van kleren en zo, dat dat misschien weer lelijk wordt. Mijn ouders hebben mij altijd wel goed aangekleed, maar die kleden mij altijd zo heel klassiek aan. Snapte? Ik zag er echt uit als zo'n meisje van 4 jaar die dat zo pianolessen deed. Snapte? Ik had echt zo een strikje soms en dan zo salopetten en zo, wat ik ook heel veel. Ja, ik heb me dan nog wel herinneren dat ik vroeger echt... Ik werd echt wel aangekleed, hè. Ik vond dat ook niet erg als kind, hè. Dat is altijd gemakkelijk. One burnt you alive and the other one electro... Ja, zeg, ene verbrandde nu levend en de andere elektrocuteerde nu... Ja, dat was het, hè. Maar dat is echt... Maar dat zat er nu toch nog altijd, of niet? Ik weet precies of dat zoiets wat er niet meer is.
afreizen en glijbanen zijn er toch nog altijd, of niet? Maar geloof mij, die linkse was gloeiend heet. Dat brandt daarop, jongen. En als je erop zet, gaat gewoon geen kont niet meer, hè. En dat dender, dat was helemaal, dat, ja. Al ja, je ging er binnen met je haar plat en je komt er buiten als een stekelvarkje. Kids these days will never understand. Ja, dus wij hadden cd'tjes, inderdaad. En daarop schreven wij al die nummers dat erop stonden. Because ja, wij hadden zo niet van iets van een boekje of zo dat er dan bij zat. Of ja, nee, als je een cd kocht in de winkel, zat er altijd zo'n mapje bij met de nummers die dat je dan had. Maar ja, wat wij allemaal deden was illegaal piraterij. En dat was cd's branden en eigen liedjes erop zetten. En ja, dan moesten dus inderdaad op die cd zelf al die nummers erop schrijven. Amai, ik denk dat ik zelfs nog zo'n cd'tjes heb liggen als ik goed zoek. Waar daar echt zo nog dingen opgeschreven staan. En ja, dat was echt plezant. Dat is kei legaal, hè, over waar ik nou bezig ben. Maar wij deden dat echt vaak. Iedereen ook, volgens mij. Hè? Dat zo, iedereen kan maar zo langs. Oh, er gaan nog lege cd'tjes liggen. En er gaan nog lege cd'tjes liggen. Ik moet nog wel liedjes branden. En dan zegt ze mij, oh my god. Ja, yeah. En nu is het allemaal zo iTunes. En weer al Hey Siri en van die shit. Today's kids will never know the choices you had to make. Ja, my. Wow, echt. Je moest altijd zo... Wat is dat? Word? Ja, dat was Word gewoon. En je moest altijd zo kiezen tussen... Van die fonts noemde dat, denk ik. En dan moest je zo... Ah, oh, en je wist nooit niet waar je moest pakken. Want dat was allemaal zo cool in die tijd. Dat je keuze had om je tekst te veranderen, snap je? En nu is dat zo kei gewoon en normaal. Maar toen was dat echt zo van... Oh, toen dat er zo kwam voor de eerste keer, was dat zo van... Oh my god, je kunt dat veranderen. En dan wordt dat kei cool en zo. En ja... Yeah. En dan moest ik kiezen, hè. En dan worden we wel een paar dagen bezig met kiezen. Today's kids will never know how to play Minesweeper, because neither did we. En dat is echt waar, hè. Ik snap het nu wel, maar het heeft jaren geduurd. Maar ik vroeger als kind, ik speelde dat. En weet je, ik drukte maar ergens op. En ik ben erna achtergekomen dat iedereen dat had. Dus al mijn vrienden en zo, die snapten dat spel ook totaal niet. Die drukten maar wat. En dan, ja, niemand begreep dat. Maar ik heb het nu wel geleerd. Dus ik vond dat... Ik had zoiets van, ik wil dat leren hoe dat moet. Want ik had een throwback naar vroeger dat ik dat aan het spelen was. En dat ik dat totaal niet wist gewoon. En je zit maar wat te drukken. En ineens zit je zo dood. En dan denk je, oh my god, nee. Nu moet ik het echt wel leren. En je deed dat ook niet. Niemand deed de moeite om dat spel te snappen. Maar uiteindelijk snap ik het wel. Het is wel een leuk spel. Kids today spend way too much time on their phones. Also me from 1999 to 2002. Ja, Snake. Je kunt dat nog altijd downloaden nu in een App Store, Snake. Ook zo precies een originele. Ja, Snake is echt een spel dat was letterlijk het enigste spel dat er vroeger op een gsm stond. En dat, ja, voor de mensen die niet weten wat dat was, dat kan goed zijn dat je dat niet weet. Dat was gewoon eigenlijk een klein slangetje. En allee, dat was zelfs geen slang, dat was gewoon een rechthoek eigenlijk. Maar ja, die graphics toen waren zo slecht, dus wij noemden dat dan een slang. En omdat dat spel ook Snake noemt. En dan moest je zo elke keer iets pakken. Dus een soort van ja, bolletje dat je dan moest opeten. En die hoeken waren afgesloten. Dus je moest zien dat je niet tegen de muur botste. Want dan is waarde eraan. En dat je dan met die slang iets pakt voor te eten, wordt die groter en groter en groter. Naarmate elke keer dat je iets in je mond steekt, wordt het dus groter. Een beetje gelijk mij eigenlijk. En na een tijd is dat heel moeilijk om die muur niet meer te raken. Omdat dat zo'n gigantische slang is in die vierkant. Dus ja, dat was echt een heel frustrerend spel. Texting in the 90s. This was the best form of communication. Yeah, in de klas, amai. Ik zou gewoon nu alle briefjes dat ik ooit heb geschreven door vriendinnen en exjes en allez, vriendjes gewoon, ik zou die gewoon allemaal willen hebben. Want in de klas deden wij niet anders. Hè. Dat was vliegertjes maken en dan zo tik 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 en dan pio. En dan pakte de andere dat aan en dan schreef hij er iets op en dan werd dat helemaal doorgegeven. En dan zijn er soms van die motherfuckers, terwijl die weten dat dat briefje niet voor hun was, dat hij dat toch zo even sneaky lezen en dan zo doorgeven. I fucking... Yeah, slap those people, hè. Maar ik denk dat dat nog altijd iets is wat dat wel gebeurt. Alhoewel, nee, waarom zou dat nog gebeuren? Mensen sms'en gewoon in de klas waarschijnlijk. Zo van, oh, hier, laat mij dat weten of jullie nog briefjes in de klas doorgeven of niet. The I grew up with no internet starter pack. Patience, ja, dat is echt zo. Oh, en dat spelletje dan even, die Space, hoe noem het? Space. Wat is dat? Ja, pinball in ieder geval. En dat was ook een spel dat zo op Windows stond. Oh my god, paint, ik kan hier niet.
Die links en onder is paint en daar konden zo tekeningen maken en zo. En sowieso, en ik kan nu iets zeggen, één ding dat iedereen op paint deed, was zo van die ronde en vierkanten in allemaal zo dezelfde kleuren of verschillende kleuren. En dan zo bijvoorbeeld zo'n rode cirkel zetten en daarboven dan nog eens een blauwe cirkel en daar een groene vierkant. En dan weer zo één mooie kleurrijke tekening. En ik ben er zeker van, en ik weet dat gewoon omdat ik dat echt heel vaak deed, ik ben er ook zeker van dat heel veel andere mensen dat hebben gedaan. En dan inderdaad terug die Minesweeper rechts van onder. So many innocent lives lost forever. Oh, een Tamagotchi, ik ken hier niet. Ja, Golle kent dat, want dat is, in een tijd is dat terug een hype geworden. Maar vroeger in de 90s was dat echt een enorme hype. En dat was ook de eerste keer dat er was, volgens mij. En dat was, ja, je kent dat wel, een Tamagotchi, zo'n hondje, maar je kunt dat niet uitzetten. Dus vanaf dat je dat pilletje eruit trekt, dan weet je gewoon, daar gaat mijn rust. En ja, je moest dat dan eten geven en verzorgen en weet ik veel. Maar ja, als je dat niet deed, dan begon dat echt zo te piepen midden in de nacht en zo. En je kon dat gewoon niet uitzetten, die gastje. Ik heb wel gemerkt, bij de nieuwe versie van Tamagotchi kun je dat blijkbaar wel op een of andere manier uitzetten. Maar dat ging dus bij de oudere versie niet. We were all fucked, hè. En ja, maar een tijd gingen die dood. En als die dood gingen, dan moest je ook een ander bakje kopen. Dus je kon niet dan ook bijhouden. Vanaf dat dat dood was, dat hondje, dan moest je gewoon een nieuwe Tamagotchi kopen. Want dan kon je dat niet terug tot leven wekken. Wat ik ook heb gemerkt bij de nieuwe versie, is dat je nu een resetknop hebt. Dus als dat niet meer werkt of dat hondje is dood, dan kun je dus met een pinnetje terug resetten. Maar dat vind ik niet leuk. Ik vond juist heel het gedacht leuk van dat echt dood was, dat je dat ook niet meer kon gebruiken. How it looked like, how I felt. Ja, dat is echt waar. Maar hoeveel tenten dat ik heb gebouwd met kussens, dekens en met ik veel wat. En altijd zo cozy erin blijven zitten met zo, ik weet niet, vrienden vanuit de straat en zo. Yeah, good times, hè. Nu zit iedereen gewoon op zijn eigen gsm in de zetel onder elkaar te zien. Nee, zelfs Danny, gewoon door hun scherm te zien. Waarschijnlijk zit gewoon nog de FaceTime naast elkaar. Zo van, hey, alles goed? Yo, met u. En dan zit gewoon echt zo naast elkaar. The older I get, the more I wonder what Kevin McAllister's dad did to afford this house and vacation to Paris for 9 people. Yeah. Ja, inderdaad eigenlijk. Je moet wat voor een kot is dat, gast? Ja, dat is eigenlijk nooit echt vernoemd geweest, hè, in die films waar het een als job deed, die vader. He probably was just really rich. Hè? Which one did you choose? Ja, als je zo patience... Oh nee, solitair is dat. Als je solitair aan het spelen waard, dan kom je zo de achterkant van je kaart te kiezen. En dan kom je zo een van die dingetjes pakken. Ik had altijd die blauwe visjes daar, die lichtblauwe visjes. I fucking remember, I can't. En dan kon je dus gewoon kiezen waar je pakt voor dan... Ja, eigenlijk trekt dat op niks, hè, mensen. De enige kaart dat erom gedraaid ligt, dat is die links aan boven. Today's kids will never know the struggle, blah, blah, blah. 90s were the best because MTV actually played music. MTV was echt een post waar dat alleen maar muziek weer afgespeeld. Letterlijk niks anders. En TMF en zo was ook allemaal muziek. En nu is dat zo programma's. En ik vond dat echt heel raar, die overgang. Ik kan me dat herinneren dat ik zo MTV altijd opzette voor muziek op de achtergrond. En op een dag zet ik dat swap en ineens er zo'n programma bezig. En ik denk zo, what the fuck is this? Like, MTV music is gone. Yeah, it's a shame. Who remembers unfolding the cassette insert to read the lyrics? Ja, ik had vroeger zo'n cd van Belle Perez. Ik weet dat echt nog goed van mij. Ik was daar een mega harde fan van. En ja, ik had zo van die cd'tjes van haar en ik had die dan ingestoken. En ik was dan echt zo alles aan het uitvouwen om heel die tekst om mee te kunnen zingen. En yeah, that's where my talent started from the singing. Yeah. So glad I grew up doing this, not this. Yeah. Ja, ik vind dat ook jammer. Allee, ik vind dat jammer dat de mensen die daar nu geboren worden, hetgene doen waar het recht staat, snap je? Je weet niet wat je gemist hebt door die linkse kant te doen. We were zo natuurlijk allemaal en zo. Ja, ik weet dat niet. Allee, weet je, het is hoe dat is, hè. De tijden veranderen nu eenmaal, maar ja. Misschien toch proberen van nog zoiets echt in de natuur te gaan spelen in de plaats van enkel op je gsm. En voilà, dat was de liste voor vandaag. Ja, ik zeg het. Ik mis de tijd van vroeger wel een beetje. Klein beetje heimwee. Omdat alles gewoon beter was, denk ik. Allo, ik denk als je alles vergelijkt met corona nu en 2020, dat gewoon alles beter was, letterlijk. Dus ja, het is een messed up tijd, maar we komen er uiteindelijk wel door. En ik zeg het, probeer zo niet te veel in te gaan op die social media. Buiten natuurlijk elke dag om 5 uur, want dan je niet te zien mijn video kunnen. Yeah.
Als je deze een leuke video vond, vergeet dan zeker niet te abonneren door na de video op het cirkeltje te klikken. Ook het belletje ernaast, zodat je altijd een melding krijgt wanneer ik een nieuwe vlog of video plaats. En dan zie ik jullie morgen om 5 uur bij een gloednieuwe vlog. Doei!